gaat hij verkrachten. Dan wil iedereen niet meer. Maar Die man zat met zijn vrouw erin. Die heeft de macht niet. Ja, Die heeft de macht niet. Nee. Dat het een hotel was. Ja, was in een hotel, oké. Ja, dat zei die ambulance, maar wat Oké. ze plek hebben Ja, er zijn